Dat is die boer. Is het grappig? Oh. Ja, het is echt grappig. Nieuws. Nog in de straten van Amsterdam. En dan straks via Amsterdam-Noord in de richting van Zaandam. Van Dam tot Dam. Zoals het vroeger ook letterlijk. Echt van de ene... 2 tegelijk. Nog 7 seconden. Dan is het filmpje op. Ja, mag genoeg.